Jack, waar verliezen jullie hem? We hebben gewoon te weinig grip op de wedstrijd gehad. De eerste helft, tweede helft vond ik een bepaalde periode. Dat je in ieder geval op de helft van een tegenstander speelt. Dat je iets meer rust in je spel hebt. Ja, maar het is natuurlijk nooit goed geweest. Het is gewoon nooit goed geweest. En de tegenstander maakte het heel klein en was razend. Heel gevaarlijk en razendsnel in de counter. En het kan natuurlijk al eerder 2-0 worden. Oké, het kan ook 1-1 worden. Niet dat we heel veel kansen gecreëerd hebben, maar wel een aantal mogelijkheden. In de tweede helft wel meer in de 16 meter geweest. Maar toen wel de bovenliggende partij, een periode. Je had ook wat omzetting hè, in de tweede helft. Jullie gingen wat anders doen. Ja, zij speelden met, het leek wel drie spitsen, maar hun linksbuiten en rechtsbuiten die heel erg naar binnen speelden. Grot en de spits en eentje vinkte heel kort achter. Ja, hun zogenaamde linksbuiten speelt nooit linksbuiten, heeft gewoon links op middenveld gespeeld. Nou, daar hadden we in de eerste helft al wat moeite mee om daar druk op te krijgen. Dat hebben we anders gedaan door met een verdediger minder en een middenvelder extra te spelen. Ja, je probeert van alles natuurlijk. Later nog een aanvallende back eruit en een rechtsbuiten erin en een linksbuiten erin. Die dan wel ietsje hangend spelen. Maar die zijn weer te weinig aan de bal geweest om het echt gevaarlijk te maken natuurlijk. Het gekke is dat Katwijk natuurlijk vaak die laatste 10 minuten toch nog een goal maakt en een wedstrijd naar zich toe trekt, of zelfs 2. Nu was die ene goal, die was natuurlijk enorm belangrijk. Jullie wisten dat op de bank. En toch het echte slotoffensief bleef uit. Heb ik dat goed gezien? Ja, dat heb je goed gezien. Dat slotoffensief was geen slotoffensief dan natuurlijk. Het was ietsje eerder wel. Maar op het einde konden we dan niet meer volhouden op nog 3 of 4 corners achter elkaar natuurlijk. Dat was dan wel in blessuretijd met de keeper die meeging. Ja, dan moet hij een beetje goed vallen. Maar het is natuurlijk, die ene corner was heel belangrijk geweest. Maar het is niet anders. We zullen ons op moeten rapen, hè, zoals ze zeggen, en weer verder moeten gaan. Hoe groot is de domper, ook bij je spelers? We zagen dat het bij de supporters in ieder geval een hele grote domper is. Want jullie hebben het nog in eigen hand, maar jullie zijn niet meer de enige ploeg die het in eigen hand heeft. Kozakken Boys kan met winst vanaf nu het kampioenschap naar zich toe trekken. Ja, klopt. Het enige voordeel wat we nu nog hebben is dat we nog steeds 3 punten voorstaan. We hebben 4 punten nodig. Die hadden we al nodig, maar die hebben we nog steeds nodig. En in plaats van 3 wedstrijden hebben we nu 2 wedstrijden om die 4 punten te pakken. Ja... Zaterdag HFC thuis. Kozakken Boys naar AFC. Waar ze die staan bovenaan de derde periode. Dus daar hebben we natuurlijk ook wel een beetje hoop op gevestigd. Maar we zullen wat eerst zelf moeten doen. Dit is natuurlijk een enorme domper met zoveel supporters erbij. En dat je het dan niet waar kan maken. We hebben het over titelstress gehad, hè? Kampioenspanning moest ik zeggen van je. Ik had het net met Robert Susan ook over, hij zegt we zijn eigenlijk heel ver onder ons niveau gebleven. Heeft dat alleen te maken met die kampioenspanning? Zijn er ook andere oorzaken aan te wijzen, denk ik? Ja, tegenstander stelt zich op jou in, maar ja, ik verbeterde jou van kampioenstress. Dan zei ik spanning, maar misschien was het toch wel stress. Toch? Ja, je moet wel... We hebben de eerste helft zeker, maar de tweede helft is ook niet goed geweest. Maar oké, wat ik net zei, dan heb je in ieder geval, kan je die wedstrijd nog een beetje naar je hand zetten. En de eerste helft ging natuurlijk gelijk op. En dat is niet de bedoeling eigenlijk. Als je tegen even de onderste ploeg speelt, dan moet je in ieder geval, kijk, verliezen kan je altijd. Maar je moet wel de baas op het veld zijn. En dat waren we zeker de eerste helft niet, vond ik.